Truckfestival in Bedaard, voor de jochende kerel weer. Het wordt ook heel grutter. Het wordt steeds grutter. We doen maar mannen zwart en we doen al je lieke volle spultjes, maar het wordt dus elke keer grutter en dat is eigenlijk de bedoeling. Hè. En, ja. Het waas zit nou mij, dus waar weet wat je weer achterwij komt. We komen al deze trucks bij. Nou, proto-Alptimers die komen uit Friesland, maar ook Grens, Drenthe en hier uit Noord-Holland zelfs is kwam. En verder zijn eigenlijk wel Friese bedrijven, ja? Friese noordelijke bedrijven die hier komen. Hier is een heel product te doen. Kist ik als bezoeker of deelnemer kist op een kraan draaien hier, een grote telescoopkraan. Ja, wat is dit? Dit is een licht vrachtautootje uiteindelijk. Dat is, hij is van 68 en het is gebaseerd op een persoonauto-techniek. Zo'n 100 ben er van maken. En hoeveel ben er nog van hoe? En bij de dagclub ben er 68 in het register. Zo'n 150 kilo moet je meenemen. En dan heb je de chauffeur en de bijrijder, daar is nog wat ik bij. Ja, daar ben ik modelauto's. Daar ben de mensen die standhouders die het verkeer hebben, maar er staan meer verzamelaars die even zien laten willen goed, wat ze bedenken, wat ze verzamelen. Dit zijn wel hele lidse schaalmodeltjes. Ja, dit is op een uit de lidse schaal. Dus hier bij de trein, bij de H0-trein komt dit uit voort. En je maakt je deze modellen zelf? Ja, verbouwen, zelf schilderen. En ik doe eigenlijk alles zelf. Ja. En hoe complexer, hoe mooier om te maken. Je kunt het maken je zelf willen. Het is alle wat plastic, de modeltje is soms volle duur en dan komt de zagen erin. Maar dan wat plastic en wat verven, dan ga je een heel grote willen van peercenten. Opgegroeid met deze hobby door mijn vader. Die is al, sinds ik een jaar of 5 ben, is hij eigenlijk begonnen met vrachtwagens. Ik bestuur modelbouwvrachtwagens, schaal 1/16. Dat kunnen modelbouwtrucs zijn die gemaakt zijn door broeder. Speelgoedmodellen die in de Intertoys te koop zijn. Die maken wij vervolgens automatisch, elektrisch en dan rijden we ermee rond op de baan. Dat is de baan van onze modelbouwvereniging, BMOC. Wij opereren eigenlijk in heel Nederland bij evenementen, bedrijfsopeningen, maar ook dit soort evenementen. Ik bestuur een oranje Scania met een vrachtwagenoplegger erachter of een bomenoplegger. Als je een mooi model wil hebben die echt alle details en accenten heeft, dan betaal je al snel 2000 euro. En dat is al vrij snel duur, veel te duur voor de kinderen zeg maar. En te duur om als speelobject te gebruiken uiteraard.